Het monument voor de oorlogsslachtoffers van de Tweede Wereldoorlog en de gesneuvelden in Nederlands-Indië is al een tijd geleden vernieuwd, maar werd pas afgelopen vrijdag officieel in gebruik genomen. In vergelijking met het vorige monument is er het nodige veranderd. Ja, de belangrijkste aanpassing is dat het monument uitgebreid is. Er is als het ware een nieuwe luif bijgekomen, zodat veel meer belangstellenden dan tot nu toe gebruikelijk was een plekje kunnen krijgen als ze hier op 4 mei aanwezig willen zijn. En de naamplaten van het monument zijn helemaal vernieuwd en uitgebreid. Ja, uitgebreid en vernieuwd. Wat is er dan precies veranderd? Ja, er lag een wens bij de kerkdorpen die in 2010 bij Venray zijn gekomen, Wansum, Blitterswijk en Gijster, om ook de namen van de oorlogsslachtoffers uit die dorpen aan het monument toe te voegen. Dat hebben we nu kunnen realiseren. Er bleek uit onderzoek nog een aantal personen vergeten, want zeker een persoon die omgekomen waren in de strijd om Azië, daar was niet altijd van bekend dat ze bijvoorbeeld eigenlijk uit Venray afkomstig waren en die namen zijn nu ook toegevoegd. En dankzij wie is dit mogelijk geworden? Ja, verschillende partijen hebben eraan meegewerkt. Het Oranje Comité, we hebben vanuit de gemeente en we hebben heel veel medewerking gehad van Marcel Martens, de architect die voor het ontwerp heeft gezorgd, en Schenk Ewals, een onderzoeker die voor ons eigenlijk alle namenlijsten, dat was echt toch wel een heel monnikwerk, heeft gecontroleerd, de namen, de data en nog echt goed gekeken of we nu niemand vergeten zijn. En we hopen dat we nu echt de complete lijst hebben. Ja, de eerste lijst was blijkbaar niet helemaal compleet, zoals ik het hoor. De totstandkoming van dat monument heeft wel veel voeten en aarde gehad, geloof ik, na de Tweede Wereldoorlog. Ja, dat ging niet inderdaad vanzelf. Er was al eigenlijk heel snel de wens na de oorlog om een monument op te richten. Maar ja goed, het was krappe financiële middelen, dus er was een huis-aan-huis-collecte, dat bracht niet genoeg op. Nou goed, de gemeente kon toch nog wat bijleggen en zo kon dan in 1949 althans één kant van het monument, de voorkant zal ik maar zeggen, met de gedenkplaat gerealiseerd worden. Maar ja, toen was ook het geld weer op en toen hebben we nog een aantal jaren moeten wachten voordat ook de naamlijsten aan de achterzijde inderdaad uitgevoerd konden worden. En toen was het geld op voor de bloemen, begreep ik. Ja, dat was ook iets wat de gemeente niet helemaal geregeld had inderdaad. Dus toen het monument onthuld was en iemand later kwam kijken, toen waren alle bloemen verlept. En de bloembakken zagen er niet uit. En toen was zo'n straatveger uit het Venrayse, die was bereid om zelf maar wat petunia's erin te planten om voor een goede aanblik te zorgen. En nu ziet het er gelikt uit en dan kan het weer jaren mee, denk ik. Ja, we gaan ervan uit dat we nu inderdaad weer een herdenkingsmonument hebben dat centraal kan staan bij de bijzondere 4 mei-herdenking. Want die is in Venray toch heel echt bijzonder. Hè? Ook vanwege de traditie die er al te jaren is om vertegenwoordigers van de Duitse regering uit te nodigen. Dat is toch echt wel uniek in Nederland. En om die hele bijzondere viering weer mooi en waardig te kunnen uitvoeren.